Als licht jongetje wil gaan boeren worden, 8 jaar, en dan wist ik het al. En dan zag ik toen de scheid en ik wil laten boeren worden. Dat is meer lust in mijn leven. Melken en wat veulken. Hoe gaat het met die? Ja, George is daar nog een beetje goed met me. Maar dan zijn op een plekje, hè? Want hij is nog een plakje gekregen. Ja, ik kan hem een pomp. En intussen is het al je vandaag? We zitten in een maatschap, maar hij is 2 december overleden. Er gaan een dubbele longontsteking. Helaas. Nou, mijn zuster zit door de was en de hoes moest leeg blowen. En nou, ik zei, ik neem een keer mee, de fosfaten. En ik neem een keer mee en hij had die hele hinderbracht. Er waren wat verschillen binnen de familie, laten we maar zeggen, hoe het komen moest. En voor de kaai is een nieuw plakje voen. Juist. Voor die is het ook een nieuw plakje. Had dat ook nog even een spannende tijd voor die West? Maar ja, wat denk je? Maar we zijn er nog. We komen elkaar via mijn heid. Die zit in de veehandel en ik kwam altijd bij Dirk zijn heid om handel. En ik ging wel eens met mijn heid mee en nou, dan praat ik met Dirk Sietse. Dirk Sietse die wie daar ik altijd. Dus, En nou bork je hem hier te jaren. ja, nu ben we hier together aan het werk, inderdaad. En hoe gaat dat? Hoe doet er het? Hij doet het in de regel dat het supergoed. Ja, zeker weten. Dik te spreken. Ja. Best altijd wat mooi meer is Dirk Sietse, wat er zo is? Er houden mijn verschil, maar ja, dat weet ik. Maar Dat gaat het goed, hè? Dat meen ik. ik kan goed man gewoon, hè? En waarom is borkje? Waarom is dat nou het mooiste wat er is? Nou, een mooi kapje van de kei, de werkkou en zijn prettig morgen aan. Dat lust in mijn leven, joh. En dat maakt ik niet kwijt. Nee, en daarom hou ik zo oplossen. Want wat nou als er net een oplossing kwam bij je? Hier alles voortbest. Nou, die verdijk een ramp geweest. Ik ga hem in de gekkenhuis zetten. Ja, en de boer van deze plaats die we verstoren. Ja, klopt een bus. En hoe lang zit er hier nou in? 3 maanden. September gaan we weer uit. En wat is het plan dan? Ja, dat weet ik nog niet. Weer terug. Dat was het liefst. Ja, Maar dat is nog net heel zeker. nee, dat weet ik nog niet. 3 maanden. Dan ben ik weer verhuurd, maar wij weten het niet.